Goedendag, hartelijk welkom bij de Groenlandse Kade 101A te Vinkeveen. Fantastische, ruime villa met een zomerhuis aan de achterzijde. Ik geef u graag een rondleiding. Gaat u mee? Via Tochtportaal met een glazen deur komen we hier in de centrale hal. Hier zit het trappenhuis en er zijn hier een aantal ruimtes toegankelijk. Hier hebben we het toilet met fonteintje en aan de andere zijde zit nog een deur waar wat voorraad gestald kan worden. Op de begane grond hebben we in totaal twee slaapvertrekken. Typerend aan deze woning is dat de woonverdieping, dus de woonkamer en de keuken, zich bevinden op de eerste verdieping. Dat is ook heel bewust gedaan, want van daaruit heb je het mooiste uitzicht. Dit is bijvoorbeeld dan de werkkamer. In totaal zijn er drie badkamers en een sauna. Een van de badkamers zit aan deze zijde. Hier aan de andere kant gaan we naar de garage. Zoals u ziet is de garage best ruim, behoorlijk breed met name. Er zit een op afstand bedienbare roldeur in. En hier om het hoekje zitten de wasmachine en de droger aansluiting. En de woning is voorzien van een alarm. We zijn nu aan de achterzijde van de woning. Hier zit een schuifpui. En vervolgens hebben we hier het onderheide terras en fantastisch mooie uitzicht. En ook hier zit dan een badkamer. Deze badkamer is voorzien van dubbele wastafel, een toilet, een lichtbad en een douche. Via deze fraaie trap bereiken we de verdieping. En hier hebben we de woonkamer. Open haard. Een prachtige ruimte. En een ontzettend mooi uitzicht over de Vinkeveense plassen. En aan de andere zijde de eettafel. Met aangrenzend de keuken. De keuken is uitgevoerd in een L-vorm. Er zitten twee ovens in. 5-pits gasfornuis, afzuiger en aan deze zijde de vaatwasser. De master bedroom, de oude slaapkamer, die bevindt zich ook op de eerste verdieping. Mooie ruimte, veel licht, vaste kasten en hier de badkamer. Deze badkamer is voorzien van een toilet, dubbele wastafel, lichtbad en een heerlijke sauna. Wat heel leuk is dat je vanuit de woonkamer direct een terras hebt. Het terras is gelegen op het zuidwesten. Er zit nog hier een zonnescherm aan vast. En via de trap komen we in de tuin. Het perceel omvat ongeveer 5000 vierkante meter grond. Daar is een gedeelte van eigen grond. Dat loopt ongeveer tot hier. En het andere gedeelte wat hier loopt, dat is het stukje van het Hoogheemraadschap. Dat fungeert als dijk. Daarachter zit wel weer een stuk eigen grond. Kadastraal is het perceel veel groter, maar zeg maar, het daadwerkelijke stuk grond is dus van ongeveer 5000 vierkante meter. Het perceel heeft een prachtige tuin met gezonde, leuke, mooie planten, vergroeide bomen. Er zit nog een botenhuis staat erop en daarachter de bomen staat nog een zomerhuis. Dat wil ik u ook graag laten zien. Dit zomerhuis zou uitermate geschikt zijn, bijvoorbeeld als gastenverblijf of misschien een au pair die er kan overnachten. Dus een mooie toevoeging tot het geheel. Binnen is een U-vormige woonkamer met keuken. Boven zijn twee slaapkamers en een badkamer. Uiteraard wil ik het u graag laten zien, maar kunnen we dat op dit moment niet doen. Daar zult u een afspraak voor moeten maken. U bent van harte welkom. Ik sta op het puntje van deze landtong. Met een geweldig uitzicht. Uiteindelijk kijken we daar op de katholieke kerk van Vinkeveen. Ja, een heel mooi, idyllisch plekje. Ja, het gras maaien, dat doen we niet met de hand maaien, maar dat doen we zo. De Vinkeveense plassen biedt ontzettend veel recreatiemogelijkheden. Zo kan men zeilen. Of gewoon een stukje varen met de sloep, waterskiën, duiken, allerhande mogelijkheden. En ja, de natuur hier die is echt beeldschoon. Het boothuis is behoorlijk ruim. Zo hebben we een diepte van het water van 7 meter. Dan kunnen makkelijk twee sloepen. Ja, deze boot die is een beetje groot. Maar mocht uw boot nog wat groter zijn, dan kan nog een stukje bijgesnoept worden aan de vlonder die hier zit. Buiten hebben we nog een garage en hier een carport. De oprijlaan is helemaal onderheid en er is een automatisch hek
wat ook op afstand bedienbaar is. De stijl van het huis is modern, vierkant. En de ruimtes die zijn daardoor optimaal benut. De ligging is hier aan de Groenlandse Kade. De Groenlandse Kade is een parallelweg die nabij de A2 ligt. A2 die is een jaar geleden ongeveer helemaal gereconstrueerd. Zo is er een geluidswal gekomen van 5,5 meter. En hebben ze gebruik gemaakt van ZOAP, zeer open asfaltbeton. Nou, dit is daadwerkelijk het geluid wat er vanaf de A2 te horen is. Dat valt erg mee. Tussen deze weg, de Groenlandse Kade, en de A2, daar ligt nog een fietspad. En dat fietspad dat leidt naar Apkoude. Steden als Utrecht en Amsterdam. Utrecht ligt aan die zijde, ongeveer een kwartier, 20 minuten rijden. En de andere kant op ligt Amsterdam, 10 tot 15 minuten. Hartelijk dank voor uw belangstelling tijdens deze rondleiding bij de Groenlandse Kade 101A te Vinkeveen. Mocht u serieuze belangstelling hebben en een keertje zelf zou willen komen kijken, dan heet ik u van harte welkom. Dat kan eventueel ook op zaterdagen.